Militreks Overloon. Tweede zeepkistenrace Gijsteren. Het is vandaag 14 mei, dit is het Pelemaasjournaal. De strijd om het racecircuit in IJsselstein is definitief ten einde. Organisaties en buurtbewoners die de afgelopen jaren fel protesteerden tegen alle raceactiviteiten, hebben vanmiddag op Raceway Venray samen met circuiteigenaar Harry Maassen een overeenkomst ondertekend. Hierin staat onder meer dat in ruil voor het beëindigen van de juridische procedures nieuwe natuur wordt aangelegd in het Loobeekdal in Venray. Dit gebied is uitgekozen in overleg met Staatsbosbeheer. Er worden op en om het circuit ook tal van geluidwerende maatregelen genomen. Aankomend weekend wordt voor de 4e keer Militreks georganiseerd. 2 dagen lang zijn er meer dan 70 deelnemende oorlogsvoertuigen te bewonderen bij het Oorlogsmuseum in Overloon. Het evenement is bijna de helft groter dan vorig jaar. Toen reden er ruim 50 voertuigen mee. Er is dit jaar een diverse mix aan transportmiddelen te zien. Ja, dat gaat over hele eenvoudige voertuigen als motoren en eenvoudige kleine auto's. Maar dat gaat ook via vrachtwagens en met rupsbanden aangedreven voertuigen tot echt zeg maar halve tanks aan toe. En ook hele tanks aan toe trouwens. We hebben ook een tank van het museum rondrijden. Militreks heeft wereldwijd gezien een uniek karakter. Dit zorgt ervoor dat deelnemers uit allerlei landen speciaal naar Overloon komen met hun zeldzame voertuig. We hebben een aantal mensen uit de directe omgeving, ook uit Nederland dus, maar vooral uit Duitsland, uit Engeland. We hebben Italianen en Russen erbij zitten. Nou ja, je kunt wel zeggen dat dwars door heel Europa die voertuigen richting Overloon komen. Waarom trekken die massaal naar Overloon? Nou, veel van die mensen die willen graag een keer met hun voertuig rijden en het wordt niet overal op prijs gesteld. En omdat wij in Overloon een eigen parcours hebben op het terrein, kunnen die mensen die voertuigen een keer goed uitproberen. En voor ons is het natuurlijk leuk dat we die voertuigen kunnen laten zien en mensen ook de gelegenheid kunnen bieden om erin mee te rijden. Het feit dat mensen op een parcours kunnen meerijden met de voertuigen maakt het voor bezoekers ook een uniek evenement. Hierdoor komen ook de bezoekers zelf van heinde en verre. Maar ook voor mensen die niet meerijden is er genoeg te zien. We hebben ook weer wat dingen eromheen georganiseerd. Mensen komen vaak niet alleen maar om in de voertuigen te rijden, maar ook om het museum te bezoeken of om de markt te bezoeken. En we hebben ook een soort van kleine tijdreis. Die heet de Bandritser. En in de Bandritser kun je terug naar de Tweede Wereldoorlog. En meemaken wat er eigenlijk toen gebeurd is in kleine filmpjes. Vorig jaar kwamen er 8000 bezoekers op het evenement af. Het museum streeft ernaar om ook dit jaar weer een dergelijk aantal te kunnen begroeten. Wat is jouw grootste blunder? Heb je al een rode kaart gehad? Wat is de mooiste goal die jij hebt gemaakt? En hebben jullie een tactiek? Leerlingen van groep 8 van basisschool De Toverbal in Venray vuurden maandagmorgen vragen af op profvoetballer Wesley Denen. Groep 8 speelt op woensdag 15 mei in Blerik de halve finale van het schoolvoetbaltoernooi. De kinderen van juf Angelique bereiden zich zorgvuldig voor op deze titelstrijd. Wesley Denen was te gast om de fijne kneepjes van het voetbalvak bij te brengen. De 19-jarige Denen staat onder contract bij NEC uit Nijmegen en werd afgelopen seizoen verhuurd aan FC Os. Hij gaf de kinderen enkele praktische tips. Uiteraard bracht hij zijn voetbalkunsten ook in de praktijk door samen met de kinderen in de gymzaal een balletje te trappen. Voor de tweede keer vindt aanstaande maandag op tweede Pinksterdag tijdens de kermis in Gijsteren een zeepkistenrace plaats. Het idee voor een dergelijk evenement ontstond enkele jaren terug aan de bar bij het Trefpunt. Nou, een aantal jaren geleden was toch de vraag van blijft kermis met Pinksteren hier bestaan? Dat er toch een aantal exploitanten vonden dat ze in andere dorpen of steden meer konden verdienen, omdat het met Pinksteren is. En de toenmalige voorzitter en de secretaris van de dorpsraad hebben toen eigenlijk mee aan de bar gezeten van god, ja, wat kan er dan komen? En nou ja, zitten brainstormen, daar bemoeien zich dan wat mensen mee. En er was al een keer geopperd van god, we hebben een helling in het dorp, ja, waarom dan geen zeepkistenrace? En 2 jaar geleden zijn er 8 mensen opgestaan en die hebben gezegd van nou, nu gaan we het doen. Dus vorig jaar is de eerste keer georganiseerd. En ja, dat was zo'n succes dat we zeiden van nou, dat moeten we dit jaar nog een keertje doen. Er doen ongeveer 20 deelnemers mee, verdeeld in junioren- en seniorenklassen. De opzet ziet er ongeveer hetzelfde uit met wat kleine aanpassingen. We hebben het iets professioneler aangepakt.
Met het parcours hebben we wat leuke dingen ingemaakt, zodat het ook voor het publiek wat interessanter is. En dat onze deelnemers die zich opgegeven hebben, die meedoen, dat iedereen wat meer kans maakt om een eerste prijs te winnen. Ja, we mogen natuurlijk die dingen maar hier niet hardop zeggen, want dat is natuurlijk geheim voor aankomende maandag. Hè? Er doen teams uit Gijsteren en enkele andere dorpen mee. De teams strijden om een vat bier en een barbecue voor 20 personen. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot woensdag 12 uur 's middags. Morgenavond is er een herhaling van de Passie van. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het half tot zwaar bewolkt. Er valt tijdelijk wat regen. Morgen overdag is het eerst droog. Later raakt het geheel bewolkt en volgen er lange perioden met regen. Het wordt 's middags hooguit 16 graden. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot morgen.